School, mits Marre, mag open blijven. De minister komt vanmorgen zelfs naar de Gasmer om het goede nieuws te vertellen. De school in de Zuidwesthoeken had 22 leerlingen en dat is nevens de regels 1 te min. Ze hadden volgens mij verschillende acties, alle waardien om de school open te houden en dat is dus slagen. Mits de Marre is echt gewoon een goede school. En daar heb ik allereerst naar gekeken. En gelukkig heb ik inmiddels wetgeving die het mogelijk maakt voor mij om scholen overeind te houden als er uitzicht is op weer groei in de toekomst. En dat is hier ook het geval, want er komen 7 huizen bij. En dat kan de school net weer de impuls geven dat in de toekomst gewoon weer op eigen kracht verder kan. Maandenlang had basisschool mits de Marre in spanning zitten of het van Zimmer de dwarren definitief sluiten moest. De blijdschap wie van de morgen dan ook groot. De school op de Gasmer krijgt nu rond 2000 viertje om hem te bewijzen. De problematiek met te min leerlingen speelt ook in Oren-Frieske dwarten, likos in Gwain-Garib. Daar kan ik nog niks over zeggen. Daar is gewoon het overleg, meen ik, nog over gaande. Maar in ieder geval hier, bij Mits de Marre, is het voor elkaar. En de ben vinden dat het hele dorp dat nijs witte mij.